Nou, eerst krijg je een haas en dan Frensje. Nou, en het waaide dat rieken. Maar ja, toen kwamen we hier en toen moesten we er al hier rouw. En ja, einde verhaal. Dit weer mijn waterloop. Maar hoe wie dat nou met die trekker? Ja, die trekker, nou dat dollar zelf vol meer snieën. En die schoten dat wat aan de kant. Maar die weer dat terugzakken. Dan moest het hele spul, nou de politie erbij, het hele spul van die zou en in de bus. En dit is het einde verhaal, zeiden ze. En je krijgt wel een, ja, daar met hier een tak om binnen van oude... Een oorkonde. Zeg maar, van een oorkonde, ja. Van de 11 stedenvereniging. Maar ja, alles wat we zien, dat nooit. Eigenlijk weer een rodai. Ja, het weer radar, ja. Maar ik hier wel voldwanning. Dat ik van dat bus vol, nou, en daar weer toch ook goede rieters bij, dat ik toch het feest kwam weer. Het docht toch wel wat mooier nog. Als je dit weer naast of westjurgen en dat denk je, ja, dat weer toch heel wat, he, toen in 63. Want wist niet wat je ombegon. Wel nee. En als je dat nou werd, dwaashoorn, dan moest je dat beter voorbereiden om zijn tocht te doen. En toen ben ik nou wel een keer 11 steden west, maar ik heb nooit aardig iets hand om daarom uit te doen. Nee, je niet de kleer mee? Ja, ik weer kleer mee, ja. Wie je lelijk dan? Of? Ja, pissig, ja. Ja, dat voelt me raar uit.